Ik moet heel erg veel boeren nadat ik heb gegeten. Dit is vaak een oorzaak van te weinig maagzuur of dat het maagzuur te bazen is. Hierdoor kan je eten niet goed verteren en gaat het meer gasvorming creëren en dus meer gaan fermenteren. Waarmee je dus veel meer gasvorming in de maag krijgt en dus steeds meer moet gaan boeren. Dus heb je na elke maaltijd dat je steeds dingen moet gaan opboeren, dan is je maagzuur niet zuur genoeg en moet je daar wat aan doen. Dat kan je natuurlijk terugkijken in mijn andere filmpjes, maar je kunt me ook volgen voor meer of in de comments laten weten wat je nog meer wil weten hierover. Dankjewel.